Bedevaders, welkom op onze 5e dag van onze online Maria-bedevaart. Namens de Limburgse diocesane bedevaart van Lourdes en namens het Limburgs Baneuwerk, welkom hier vandaag opnieuw voor de grot in Wimesmeer. Vandaag willen wij bijzonder met iedereen verbonden zijn die niet mee op bedevaart was. 11 februari 1858 vond er een bijzondere ontmoeting plaats tussen een jong meisje, Bernadette Soubirous, en een dame, gekleed in witte gewaden. Het werd een bijzondere ontmoeting, maar de kracht van de ontmoeting was uiteindelijk de ontmoeting tussen God, die mensen nabij wil zijn. Zo was het ook met Mariette Bécaud in Baneu, een ontmoeting met die dame. Een ontmoeting met een hemelse moeder. Vandaag willen wij vooral verbonden zijn met Bernadette en met Lourdes. Ik wens jullie dan ook een deugddoende gebedsmoment. Op 7 januari 1844 wordt Bernadette Soubirous geboren. Haar vader, François Soubirous, bouwt de Bolie-molen uit. Omdat moeder Soubirous zich aan de borst heeft verbrand, wordt Bernadette voor 18 maanden aan een voedster in Bartres toevertrouwd. Bernadette is nooit gezond geweest. Ze lijdt aan astma. Na Bernadette komen er nog 6 kinderen, waarvan er al 3 jong zullen sterven. Bernadette voelt zich gedurende haar leven sterk verbonden met haar thuis, haar ouders, broers en zussen. De zaken op de molen van Bolie gaan steeds slechter. François Soubirous is te goed voor de klanten. Terwijl hun graan gemalen wordt, krijgen ze door Louise overvloedig eten en drinken aangeboden. Wegens de slechte toestand van de molen vermindert de kwaliteit van de bloem en door de opkomende industrialisatie komen er steeds minder klanten. De familie Soubirous is genoodzaakt om de molen van Bolie te verlaten voor een veel armere woonstede. François wordt dagloner.
Zijn werk wordt slecht betaald. Hij kan er zijn gezin niet mee onderhouden. Louise tracht ook wat mee te verdienen door te gaan werken, terwijl haar oudste dochter Bernadette op de kleinere kinderen past. Het blijft niet alleen bij ellende. In de nacht van 26 maart 1857 worden 2 zakken meel gestolen en al vlug wordt Soubirous verdacht. Hij zit in de miserie, hij zou het wel geweest kunnen zijn, meent de wakker. François Soubirous wordt gearresteerd, maar na 8 dagen wordt hij weer vrijgelaten wegens gebrek aan bewijs. Helaas kan hij nu nog minder gemakkelijk werk vinden en zo wordt het gezin Soubirous nog armer. De situatie wordt zelfs zo erg dat de familie Soubirous onderdak moet zoeken in de meest armzalige woonsteden van de stad, het afgedankte Cachot, de voormalige gevangeniscel die zelfs voor de boosdoeners te slecht bevonden was. En dan gebeurt er iets speciaals. Mijn naam is Bernadette. Mijn leven is een door geloof gedreven verhaal. Gedreven ben ik door het goddelijk licht dat mij is overkomen. Ik weet het zelf. Ik heb geen hoge geleerdheid, geen maatschappelijk aanzien, geen netwerk van invloedrijke relaties. Ik ben eenvoudig. Eenvoudig zal ik voor altijd blijven. Maar ik doorleef alles heel bewust en intens. Maria is mijn gids, samen met Jezus en Johannes de Doper. Mijn religieuze ervaring en mijn gebed vormen mijn levensvervulling en mijn kracht. Ik leef van de levensmoed die mij geschonken wordt. Ik ga de weg die mij overkomt. Nee, niets of niemand kan mij tegenhouden. Nee, niemand zal mijn roeping en zending kunnen afnemen. Mijn ouders niet, de burgerlijke overheden niet, de kerkelijke hiërarchie niet. Licht is aan mij verschenen, licht zal ik blijven doorgeven, in licht blijf ik leven en geloven. Op 11 februari 1858 gaat Bernadette Soubirous samen met haar zusje Toinette en een vriendinnetje Jeanne Abadie hout sprokkelen langs de oever van de Gave, in de grot van Massabielle. Als Bernadette haar kousen uittrekt om door het water van de Gave te gaan, schrikt ze bij het horen van een geluid als van een windstoot. Als ze een tweede soortelijk geluid hoort, kijkt ze onwillekeurig naar de grot van Massabielle en ziet in het bovenste nis Aquaro. Later omschrijft ze Aquaro als een mooie jonge dame in een witte jurk met een blauwe ceintuur, gele rozen aan haar voeten en een rozenkrans in haar handen. Spontaan grijpt Bernadette naar haar paternoster en knielt neer. In totaal zullen 18 verschijningen plaatsvinden. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, zoals ook we vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen,
en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Glorie zij de Vader, en de Zoon en de Heilige Geest, zoals het was in het begin, en nu en altijd, en de eeuwen der eeuwen. Amen. Wat er met Bernadette gebeurde, heeft ze niet zelf gezocht of gekozen. Het is haar eerder onverwacht overkomen. Het heeft haar onvoorzien overrompeld. Er was geen ontkomen meer aan. Geen tegenwerking was sterk genoeg. Zo is het geloof Bernadette overkomen. Zo is het in haar verder gegroeid. Het werd tot de kracht van een roeping, van een religieuze roeping. Eenmaal het geloven van het licht gezien, eenmaal de bron blootgelegd, gaat de stroming verder. Haar kracht werd geboetseerd in de donkere dagen van verlies en broosheid. Haar innerlijke vrede werd gevormd in de geloofsbeleving van haar tienertijd. Zo is het geloof Bernadette overkomen. Zo is het in haar verder gegroeid. Geluk in de ogen, vrede in het gelaat, stuwing in de ziel, warmte in het hart, handen die opengaan, onblusbaar binnenin, onaantastbaar voor de buitenwereld, vervuld en gedreven. Zo is het geloof Bernadette overkomen. Zo is het in haar verder gegroeid. Het werd tot de kracht van een roeping, van een religieuze roeping. Zoals het was bij de Joodse profeten, zoals het was bij Jezus, zoals het ging met de gidsen en de voortrekkers in de kerkgeschiedenis, zo ook werd het leven van Bernadette een lied van licht, een lied van blijheid, een lied van liefde en zorg, een lied van levensmoed. Laat ons bidden in de stilte van ons hart, dat ook ons leven een lied van licht en vreugde mag zijn.
dat ook ons leven een lied van liefde en moed mag worden. Si ce n'est pour vous, alors pourquoi moi? Si ce n'est par vous, je suis née de la boue, en y trouvant l'eau claire qui m'a tenue debout pour m'éloigner de terre. Je suis née de la pour y laisser une trace. Alors si c'est moi, ce n'est que pour vous. Alors si c'est moi, ce n'est que pour vous. Alors si c'est moi, ce n'est que par vous. Je suis sans doute moins qu'une autre. Je porte en moi tant de fautes. Je n'ai rien et rien d'autre. Que d'être l'une des vôtres. Alors je suis là, je le suis pour vous. Alors je suis là, je le suis pour vous. Alors je suis là, je le suis pour vous. We lezen u voor een stukje uit het Mattheüs-evangelie. In die tijd nam Jezus het woord en sprak: Ik dank u, Vader, Heer van hemel en aarde, omdat u dit verborgen hebt voor wijzen en verstandigen en het onthuld hebt aan eenvoudigen. Ja, Vader, zo hebt u het goed gevonden. Alles is mij door mijn Vader in handen gegeven. Niemand kent de Zoon, behalve de Vader, en niemand kent de Vader, behalve de Zoon, en ieder aan wie de Zoon hem heeft willen onthullen. Neem mijn juk op en kom bij mij, en in de leer, omdat ik zachtmoedig ben en eenvoudig van hart, en u zult rust vinden voor uw zielen, want mijn juk is zacht en mijn last is licht. Lisa, je bent al vele jaren mee op bedevaart naar Lourdes. Stel je eens zelf voor en wat Lourdes voor jou betekent en ook wat Maria eventueel voor jou betekent. En wat je ook allemaal gedaan hebt. Als 19-jarige ging ik voor de eerste keer mee naar Lourdes. Ondertussen ben ik 26 en hoor ik bij de groep van de Brancardiers. Ik ga dus nog maar enkele jaren mee, maar er gaan er nog heel veel jaren volgen. Daar ben ik zeker van. Waarom? Om 3 redenen.
De eerste reden is vriendschap. Lourdes is ondertussen voor mij thuiskomen. Thuiskomen aan de gaven, maar ook thuiskomen bij een groep prachtige mensen. Die mensen neem ik het hele jaar in mijn hart mee, stuk voor stuk. Hechte Lourdesvrienden, dat zijn de beste vrienden. De tweede reden is liefde. Lourdes is voor mij de mooiste plek op aarde. Als vrijwilliger mag ik elk jaar nieuwe verhalen horen en oprechte dankbaarheid voelen. In Lourdes kan ik elke zomer opnieuw mijn batterijen weer vol met liefde vullen om er weer een jaar tegenaan te gaan. De derde reden is verbondenheid. Lourdes is voor mij het bewijs van de puurheid en de goedheid van de mens. Iedere keer opnieuw sta ik versteld van onze mooie gemeenschap. Iedereen zorgt voor iedereen. Samen zijn we als bedevaarders verbonden in ons geloof en in de kracht van deze magische plaats. In tijden van mondmaskers en afstand houden zijn we creatief uit de hoek moeten komen om deze verbondenheid, deze liefde en deze vriendschap te kunnen voelen. Ik hoop uit de grond van mijn hart dat we volgend jaar elkaar weer kunnen zien in Lourdes, op een gezellig terrasje met een goede crème of aan de grot samen in gebed. Het afgelopen jaar heb ik Maria, heb ik Bernadette en heb ik Lourdes heel hard gemist, maar daardoor besef ik des te meer hoe mooi het is en wat voor een eer het is om deze bedevaartsgroep en deze plaats mijn tweede thuis te mogen noemen. Lieve mensen, mijn naam is Dominique. Mijn werk brengt het hier van Paal. We waren thuis met 12 kinderen. Moeder was de vrouw aan de haard en vader was mijnwerker. Als kind groeide ik op in de tijd van waar het gebed middelpunt was van het leven. 1 keer per week werd er bij ons een rozenkrans gebeden. Bij het ouder worden vervaagde dit geloof en in de plaats kwam een grote leegte. Het gebed verdween naar de achtergrond, maar in mijn hart bleven de herinneringen uit de kinderjaren bewaard. Mijn vader was mijnwerker brandweer en ik zag hem jaarlijks vertrekken naar Lourdes. Ik was 14 jaar, plots sloeg het noodlot toe. Pa kwam om het leven in een auto-ongeluk. Hij was amper 54. Moeder bleef achter met 8 kinderen. Voor mij was er geen andere keuze dan te gaan werken om het gezin te helpen ondersteunen. Ik ging aan de slag in de mijn van Beringen toen ik 16 werd. Ik werd lid van de mijnwerkersbrigadiers en in mijn achterhoofd bleef ik maar aan mijn vader denken, tot plots ik de Lourdersreis won. Ook wilde ik in Zweden wat er te beleven viel in Lourdes. Het werd een zoektocht naar het ware leven van mijn pa. En op die bedevaart opende onze lieve vrouw van Lourdes mijn hart. Er groeide iets moois in mijn hart. De herinneringen kwamen terug naar boven. En het vertrouwen in het geloof, hoop en liefde werden terug zichtbaar. In de tuin van de stilte, in de donkere stilte van het cachot, bad Bernadette, houd mij staande. En soms bidden wij in het donker van ons leven mee met Bernadette. Houd ons staande. In de stilte van Bartret bad Bernadette, doe mij leven zoals Johannes de Doper. Maak mij tot een wegwijzer naar Jezus. En soms bidden wij in de heldere momenten van ons leven mee met Bernadette. Maak ons tot christenen die durven getuigen van hun geloof. In de stilte van de rots Massabielle bad Bernadette, dank Maria om uw licht, dank om uw boodschap. En soms bidden wij aan de grot mee met Bernadette. Schenk ons de vreugde en de kracht van een innige geloofsontmoeting met u, God. In de stille tuin van verlies en verdriet is het goed om te bidden, om te vieren, om samen te zijn met bedevaarders en geloofsgenoten. Allen onderweg met onze eigen kruisweg. Onderweg
van pijn en leegte naar licht en liefde. Mogen we in de tuin van de stilte van ons persoonlijk gebed telkens weer kracht en moed vinden om verder te gaan. Van kruis naar nieuwe kracht, van Goede Vrijdag naar Pasen. Om dan met Bernadette te kunnen bidden: dank om uw liefde, dank om uw wondere gave van troost en draagkracht. Dag Mariette, wij zien u meestal werken achter de schermen en niet zo voor de schermen, daar dat we u ook eens voor de schermen willen zetten. Vertel eens in het kort wat dat jij doet voor de Lourdesbedevaart en wat Lourdes en Bernadette over jou betekenen. Na het overlijden van mijn man in 2008 ben ik eigenlijk op zoek gegaan van hoe ga ik mijn leven verder invullen, want gelijk iedereen weet, de fiscus hier in België is dan ofwel weduwepensioen ofwel blijft je werken. Ik was boekhoudster, maar dat zag ik zo niet meer zitten. Ik voelde me er op mijn werk ook niet meer zo thuis, dus ik had beslist ik stop met werken. En ik ben dan via priester Giel Stinkes, die ook wel met de bedevaart verbonden was, binnengeraakt eigenlijk bij LDB. En ik doe daar nu vooral het bureauwerk, eigenlijk het administratieve. Wat Lourdes voor mij betekend was, vooral na die zelfdoding van mijn man, was het echt zo eerst een periode van waar ben ik in de fout gegaan, waar ligt het aan mij, zoeken. En dan ben ik op vraag van Rina Maas van bij ons in Lommel meegegaan de eerste keer naar Lourdes. En daar is mij eigenlijk aan de grot duidelijk geworden van stop met werken, ga een andere weg op en ik ga mee. Maria is eigenlijk altijd dicht bij mij geweest. Ik ben ook verder gaan zoeken. Ik heb dan de Karmel mogen ontdekken. Ik heb daar nu mijn eeuwige beloften in afgelegd. Het is straks die tekst, die sprak mij enorm aan, net omdat hij voor mij geschreven was, een stukje. Mijn religieuze roeping is ook in Lourdes begonnen. En ik hoop dat ik nog vele jaren mag en kan ervoor blijven werken en dat we volgend jaar zeker terug kunnen gaan. Want het is een echte hechte vriendengroep geworden en iets dat me eigenlijk overeind houdt in al de dingen die we hebben mogen meemaken. Dag Herman, u gaat elk jaar als diaken mee op bedevaart naar Lourdes. Vertel eens, wat trekt u zo aan in Lourdes? Waarom op bedevaart gaan naar Lourdes? In het jaar 1992 heb ik het geluk gehad hier als diaken te mogen worden gewijd, hier in Wiemersmeer. En daar ben ik nog altijd van overtuigd dat ik mijn roeping heb mogen ervaren hier aan de Lourdesgrot in Wiemersmeer. En gegrepen door onze lieve vrouw ben ik dan in contact gekomen eerst met ziekenzorg en die hebben mij op het spoor gezet om mee naar Lourdes te gaan. En ik ben daar zo door gegrepen, ik noem dat een microop die ik niet meer kwijt raak. En daarom ga ik nog alle jaren met veel plezier mee. En ook door het meegaan heb ik ook de mensen beter mogen leren kennen. Onze bejaarde mensen, onze zieke mensen, die ik diep in mijn hart draag. En ik hoop dat ik nog vele jaren mag meegaan. Lieve vrouwen van ons land, met uw kroon als lief
Priester Luc van Herk, u bent al jaren hier voor het Limburgs Tridium geestelijk begeleider. En je doet natuurlijk als parochiepriester, ga je met mensen op weg. Wat betekent het voor u om als priester, als pastoor, met mensen op bedevaart te kunnen gaan en om ook dat te bezielen? Op bedevaart gaan is altijd een weg gaan. En dat samen mogen doen met mensen geeft me altijd veel vreugde. Ik hoorde ooit een Nederlandse bisschop zeggen, die zijn jongeren uitzond naar een van de Wereldjongerendagen. Goede vrienden, ga op bedevaart, ga op Wereldjongerendagen en kom anders terug. Anders kom maar niet terug, zei hij tegen zijn jongeren. En eigenlijk een uitspraak waar veel in zit. Ik vertrek altijd anders naar een bedevaart en ik kom veel rijker terug. Omdat het samen op weg gaan, of in een bedevaartsoord, als gelovige mensen, ook mij in mijn priester zijn, steunt en sterkt. Hier kan je onbevangen over het geloof spreken. Hier komen ook mensen je over het geloof vragen. Kan je veel gemakkelijker een geloofsgesprek houden. En ook dat verrijkt me. Ook dat vormt mij als christen in eerste plaats. En ook een stuk als priester. Dat ik ook dan bij zijde van die mensen mag gaan. Zoals Jezus op weg gaat met de Emmausgangers, zo mag ik hier op weg gaan met de mensen, zij aan zij, een stukje de schriften open doen, of meer nog de schrift op hun leven leggen, en van daaruit de rijkdom ontdekken hoe God met ons mensen blijft op weg gaan. En hoe Maria ook ons daar heel eenvoudig in uitnodigt, door heel eenvoudige gebaren, van je handen in het water steken, van nabij te zijn, mensen een luisterend oog te bieden, een schouderklopje te geven, een goed woord te proberen spreken vanuit Jezus' blijde boodschap. Dat mag ik in zo'n genadeoord als Baneu, maar ook in Lourdes, of waar ik ook op bedevaart ga, telkens ervaren en met mensen mee op weg gaan. Dat geeft me veel vreugde, dat steunt me in mijn priester zijn, dat in de parochie vaak meer is over de beslommeringen van het bezig zijn en het recht houden van de parochie, mag ik hier echt priester zijn. En hier mag ik ook bij de bron telkens weer opnieuw de kracht putten om een verder jaar op weg te gaan. Ook in de parochie met mensen als priester in naam van God. Ludo Marleen, jullie zijn al een tijdje hier verantwoordelijk voor het Triduum, het eerste Triduum van Bisdom Hasselt in Baneu. Hoe stellen jullie voor? Wat doen jullie? Hoe zijn jullie daarbij terechtgekomen? Wat betekent Maria voor u? Wat betekenen de zieken? En alles wat je doet voor u om dit werk te kunnen doen. Ja, hoe zijn we hier begonnen? Ik ben eigenlijk als kind al elk jaar in Baneu geweest, in Scherpenheuvel, traditie van thuishoud. Ik leerde Ludo kennen. Wij waren op huwelijksreis hier in de buurt van Kampen te bezoeken, want dat was ons huwelijksreis. En Ludo had nog nooit wel gehoord van Baneu, maar nog nooit geweest. En dat is de eerste keer dat we samen in Baneu terechtkwamen, in 1984. Van dan af zijn wij ook ieder jaar hier geweest. Onder ons twee, met ouders, met kinderen, altijd blijven komen. En dan hadden we vrienden, onze beste vrienden eigenlijk, die meegingen als helper naar hier. Jonge mensen die ze gevraagd hadden en die waren zo enthousiast en die hebben Ludo eigenlijk eerst warm gemaakt. Hij is dan meegekomen als helper. Het jaar daarna ben ik meegekomen. Microben alles toe te pakken eigenlijk. Hè? Ja. En van dan af zijn we eigenlijk ieder jaar meegekomen. Ondertussen ging mijn gezondheid achteruit en was het voor mij niet haalbaar om als verzorgende mee te gaan. En ik ben dan ook een jaar thuis gebleven omdat het gewoon niet ging. En dan hebben Fernand en Rita, dus de toenmalige verantwoordelijke van het eerste Triduum van Limburg, gevraagd of ik niet mee wil gaan dan voor het pastorale gedeelte. En dat heb ik dan vele jaren gedaan. Tot Fernand en Rita besloten hebben om te stoppen. En dan zijn ze ons beiden komen vragen of wij
dat verantwoordelijk zijn en dat regelen van dat eerste triduum niet wilden overnemen. En we hebben veel vreugde en plezier gedaan. Van januari tot eind april was onze living van u. Dat werd omgevormd. Op het laatste zelfs zo erg dat de kleinkinderen op woensdagmiddag nummer naar thuis konden komen, want oei, alles lag daar. En dan heeft Ludo eigenlijk hier ook Martijn en Beer leren kennen. Ja, oké. En toen ondertussen gingen die stoppen en zei Ludo van, als ik nu met pensioen was, dat wou ik doen. Maar hij was niet met pensioen. En wat doet Ludo dan nu? Nu heb ik een beetje de taken van Lambert en Martijn ingevuld. En ik ben dus vanaf half april tot half oktober hier. Elke keer als er een triduum hier is, dat is in 5 dagen triduum. Dus dat zijn Franse, Italiaanse, Nederlanders, Duitsers, maakt niet uit. En ik probeer dus te vervullen of te beantwoorden aan de vragen die zij hebben, de problemen die zij hebben. Ik zal geen rolstoelen doen, dat niet, maar ik zal wel proberen om te zorgen dat de rolstoelen in orde zijn, dat wel die hier zijn. Ja. Dus het is het technische. Het is ondertussen ook het klosterlijke geworden, dus de kerk in orde maken, ook de tribuna. Maar mijn dag zit ik vond eigenlijk, dus ja, het is zover dat als mijn Marleentje komt, dat ze zegt van, ja, dan zie ik u niet, behalve misschien in bed. Dus ja, dat is wat onze taak hier is, of wat we hier graag doen en met heel veel plezier doen. Dank u wel. Wat ons gedreven heeft, misschien ook naar Maria toe. Ja. Wat ons hier naar de zieken en alles doet. Die dagen hier in een triduum, die zijn vermoeiend. We komen eigenlijk lichamelijk gewoon kapot thuis. Maar we hebben energie voor een gans jaar. Het zorgen voor die mensen, het zorgen dat zij een fijne periode hier mogen hebben. Zowel van bezinning, van bidden, als ook ontspanning. En dat hebben wij geprobeerd de laatste jaren er ook in te brengen, een stukje ontspanning voor de mensen. En Luisteren, het zijn gewoon bij elkaar, het luisteren naar elkaar, het zorgen voor elkaar. Dus dat wij als helpers, als ook hulp krijgen van hen eigenlijk. Dus Ja. dat het een wederzijdse werking is tussen zowel bedevaders als vrijwilligers, helpers. Ja. En als Lieve Rouke wil dat we komen, want ieder jaar als we bij iets of ander ding vastzitten, zeggen we altijd, als Lieve Rouke wil dat we komen, dan komt het in orde en het is altijd in orde gekomen. Dus, Dan hoop ik dat jullie nog lang ja zullen zeggen op die roep van Maria. Dank u wel. Graag gedaan. Er is een bron. Ze is er nog steeds, Maria van Lourdes. Aan haar voeten is er een bron. Ze welt nog steeds. Ze wil wellen in onze ogen en ze wil wellen in ons hoofd. Ze is er nog steeds, Maria van Lourdes. Aan haar voeten is er een bron en ze welt nog steeds. Ze wil wellen in ons hart en ze wil wellen in onze handen. Ze is er nog steeds, Maria van Lourdes. Aan haar voeten is er een bron. Ze wil ons leven in overvloed schenken. Ze wil dat we anderen doen leven in overvloed. De bron die in Lourdes welt, stroomt in ons leven, waar we ook wonen. De bron stroomt in onszelf. Laten we tijd maken om naar die bron te gaan, om ons te laten laven aan die bron. Dat we het zelf voelen en anderen laten voelen. Leven in dankbaarheid en hoop en leven in vrede en zorg. Beste bedevaders, zo zijn wij weer aan het einde van dit gebedsmoment gekomen. Mag ik u vooral één zaak vragen. Dat u ergens bij u in de buurt of bij u thuis bij een Mariabeeld zelf ook een kaarsje laat verder branden als een stil gebed. Ik wil nu ook vandaag speciaal dank zeggen aan de directie van het Lourdescomité van de grot hier in Wimesmeer. Het is de laatste dag dat wij hier te gast waren. Morgen en overmorgen zijn we weer in Banneux. Ik wil iedereen danken
voor en achter de schermen, die hebben meegewerkt om er elke keer iets moois van te maken. Maar uw bedevader hoop ik morgen via het internet weer opnieuw te zien. Graag tot morgen. Alleluia.